In de bibliotheek van Terneuzen is deze week een expositie van start gegaan om meer aandacht te vragen voor mantelzorgers in de regio. ANZ is de initiatiefnemer. Door op deze manier het verhaal zichtbaar te maken, hopen we dat meer mensen eigenlijk aankloppen om een stukje ondersteuning. Gewoon even een luisterend oor, dat juist. Want dat hebben velen nodig, alleen weten ze de weg te vinden. Een van de mantelzorgers die uitgelicht wordt is de 31-jarige François Dees. Hij zorgt al zo'n 5,5 jaar voor zijn moeder die op 52-jarige leeftijd een vorm van jonge dementie kreeg. Geen makkelijke opgave, vertelt François. Lastig, zwaar, maar ook waardevol, want ik kan mijn moeder ook wel echt helpen met zaken in het verleden. En nu laat ik haar nog echt genieten van het leven, zover dat kan. In het begin was het heel erg het bieden van structuur voor haar, want dat viel door haar ziekte in het brein viel dat weg. En nu is dat genieten van muziek die ze fijn vindt. Toen het pas geleden dat de sneeuw lag, met haar mee in de sneeuw gaan met de rolstoel. Dus zorgen dat ze van de mooie dingen het leven nog wat meekrijgt. ANZ denkt dat op dit moment zo'n 1500 zwaar belaste mantelzorgers actief zijn in de gemeente Terneuzen. Maar volgens Provoost staan ze lang niet met iedereen in contact. Daar hebben we er nu enkele tientallen van die bij ons binnenlopen. En die anderen denken we, die weten vaak niet dat ze ondersteuning kunnen krijgen. En die willen we graag bereiken. François heeft in het dagelijks leven zijn werk, maar is daarnaast ook maatschappelijk betrokken. Zo zit hij in het bestuur van Roots en zet hij zich in voor extra aandacht voor mantelzorgers. En als dat nog niet genoeg is, sport hij ook nog eens. Iets wat lastig te combineren lijkt met mantelzorg. Met momenten kwam het onder druk te staan, maar dat weet je dat je dan moet schakelen. En dan hebben de ene keer heeft het ene prioriteit, het andere. Uiteindelijk voor iemand anders te zorgen, moet je ook goed voor jezelf blijven zorgen. En dat is voor mij altijd wel iets wat belangrijk is geweest. Ik probeer het met momenten, zeker nu woont ze in Terschorre, een verpleeghuis, het voor mij te beperken tot bepaalde momenten in de week. Niet te veel en ook voelen als ik er naartoe ga dat ik mezelf goed, stabiel voel. Vrolijk, want daar heeft zij zelf ook. Als ik daar triest kom, dan heeft zij niks meer aan mij. En dat is voor mij wat heel belangrijk is. De komende 3 maanden is de expositie nog op verschillende plekken in de gemeente Terneuzen te zien.